Hallo allen en welkom bij een nieuwe Wie is de Mol video. Als je nog niet geabonneerd bent, doe dan snel hieronder eventjes met het belletje aan, zodat je altijd op de hoogte blijft van nieuwe Wie is de Mol informatievideo's. Laten we dan nu snel beginnen met de video. De kandidaten zijn 26 november bekendgemaakt. En hiermee is er natuurlijk weer heel veel informatie, maar daarover later meer. Het opnameland van Wie is de Mol seizoen 23 is Zuid-Afrika, maar dat wisten wij natuurlijk al in juli. Ik postte op mijn Instagram-pagina widm-pro op 2 juli de post met de verwachte opnameland Zuid-Afrika. Omdat het gelekt was door een crewlid van Wie is de Mol die op dat moment mee was op reis. Afrotros bevestigde hier iets later dat het crewlid in kwestie niet mee was met Wie is de Mol. Maar dit is natuurlijk uiteindelijk dus allemaal gelogen door Afrotros. En dat betekent dus dat dit crewlid uiteindelijk wel mee was naar de opnames van Wie is de Mol. En dat ik gelijk had in het land. Ik was in diezelfde maand natuurlijk ook heel overtuigend van het land. Dus ik ging meteen op zoek van, goh, waar is die precies getrekt, de crewlid in kwestie. Dat was in Kaapstad. En ik heb toen in Kaapstad een paar mailtjes verstuurd naar een paar lokale bedrijven. En ik kwam uit op een bootverhuur in de buurt. Ik heb daar een mail naartoe gestuurd of er een grote groep mensen. Ik had hem uitgelegd van, Wie is de Mol, zijn programma en zo. En toen kreeg ik een heel gek antwoord van Cult B Tim, more info required to answer you. Dus daar heb ik uiteindelijk niet heel veel uit kunnen halen. Ik heb daarnaast nog wel de foto's van de crew doorgestuurd naar hetzelfde bedrijf. Maar hierop is helaas ook geen antwoord gekomen. Het zou in ieder geval wel leuk zijn als wij een opdracht zouden krijgen met boten in Kaapstad. Zometeen vertel ik nog een theorie over de drie waarschijnlijke finalisten van dit seizoen. De promo van aflevering 1 is ook al te zien geweest op de tv. Nieuw seizoen, Wie is de Mol? Je zou nog een telefoontje krijgen met de mededeling kandidaat of mol. Dit is dat telefoontje. Vanaf 7 januari. Ben je er klaar voor? Avrotros, NPO 1. In de mollicitaties van de kandidaten werd op het einde verwezen naar dat de kandidaten een telefoontje zouden krijgen van de productie. Of ze de mol zouden zijn of dat ze de kandidaatfunctie kregen. Ik denk, na het zien van de promo, dat de kandidaten pas als ze in het land zelf zijn, dat ze er dan pas achter komen of ze kandidaat of mol zijn. Dus dat de mol eigenlijk op een onvoorbereide reis gaat. Dit is ook al gebeurd in de Belgische Wie is de Mol. Hier kreeg de mol namelijk in aflevering 1 pas te horen dat hij de mol zou zijn. Is een heel spannend concept en ik hoop dat dit waarschijnlijk gaat gebeuren. Want dat zou weer even een leuke nieuwe wending geven aan Wie is de Mol Nederland. Goed, dan komen we nu bij de informatie over de hele waarschijnlijke drie finalisten van aankomend seizoen. En ik moet heel eerlijk bekennen dat het heel gek voelt om hier nu over te praten, terwijl we nog 0 afleveringen hebben gezien. Het ding is ook, ik krijg overal informatie vandaan de afgelopen weken. Goede informatie, zoals de silhouetten. En ik kan de laatste tijd ook niet meer de dingen die ik echt goed binnengestuurd krijg, waar eigenlijk geen twijfel over mogelijk is dat het waar is, dat moet ik eigenlijk gewoon delen. Ik waarschuw wel alvast voor een hele heftige spoiler alert, want het kan een heftige uitkomst geven als het uiteindelijk waar is. Ergens in de video staat nu een tijdcode waarna je kunt skippen om de rest van de video wel te zien. Mijn theorie is dat Soy Kroon, Daniel Verlaan en Aniek de Boer in de finale staan van aankomend seizoen. Natuurlijk is het niet 100% zeker, want ik heb het natuurlijk op basis van mijn eigen theorieën en inzichten. Maar ik heb het aangegeven in het volgende schema wat nu op beeld te zien is. En ik heb hier aangegeven wanneer welke kandidaat offline is geweest tijdens de opnameperiode die vanaf 24 juni begon. En hij eindigde ongeveer rond
tussen 22 juli en 30 juli. En hierin komen Soy Kroon, Daniel Verlaan en Aniek de Boer erg naar voren. Op basis van hun posts op Instagram, Facebook en Twitter. Daarnaast heb ik ook een heel sterk vermoeden naar de eerste afvaller van dit seizoen. En dat lijkt mij vrouwtje Ranomi of Sarah te zijn. Aangezien zij alweer eerder online zijn gekomen na hun offline periode. Zoals ik al zei, dit is op basis van Instagram, Twitter en Facebook posts. Maar ik heb advertenties en reclameberichten en alles heb ik er tussenuit gehaald. Omdat die heel makkelijk ingepland kunnen zijn van tevoren. Het is dus niet 100% accuraat. Doe hier dus mee wat je wilt met deze informatie. Ik zal hier denk ik verder niet heel vaak meer op terugkomen in de aankomende video's. Maar mocht het straks wel het geval zijn, dan weet je in je achterhoofd, het kan zomaar zijn dat een van deze drie de mol is. Oké, dan tot slot nog even iets over de mollicitaties. Hier vielen mij ook nog een paar dingen op. Sarah twijfelt heel erg en is heel erg een beetje onzeker over of ze de mol wel zou willen zijn of niet. Nabil heeft een twijfelachtige sfeer bij zich. En reageert ook heel twijfelachtig op de vragen die het crewlid stelt. En tot slot, Aniek Boer vind ik zelf een beetje erg lijken op René uit seizoen 21 als mol zijnde. En ik denk zelf dat deze drie niet de taak als mol zouden krijgen van de crew. Aangezien ze twijfelachtig reageren, ze niet zo goed weten hoe ze zich moeten gedragen. En een beetje gekke antwoorden hebben. En bij Aniek heb ik nog een sterkere reden, want als je kijkt naar het flesje water die zij heeft tijdens de mollicitaties, is die aan het einde helemaal leeg en bij de andere kandidaten niet. Dus het kan zomaar zijn dat zij heel veel zenuwen had voor het gesprek en het spannend vond om over de molfunctie te praten. En dat kan natuurlijk ook leiden dat de crew niet voor haar zou kiezen als mol zijnde. Want dan is het niet heel handig om als mol heel veel zenuwen te hebben om te praten over wie is de mol, over het programma. Nou, dan was dit alweer de video. Bedankt voor het kijken en luisteren naar deze video. Ik hoop dat je hiermee heel veel nieuwe informatie hebt gekregen. Abonneer voor meer. En dan zie ik jullie de volgende keer weer in een nieuwe Wie is de Mol video. Laters. De kandidaten zijn zaterdag 26 december bekendgemaakt. Nee, niet december.